Hi guys, so this is us doing a ramen challenge. That's noodles cooking. Ik heb de eier bij mij gevat. That's sterk saus. Die kasie. En misschien allemaal voor die kaas bij de video. Of bij jullie noodles. Klein beetje melk, want het is bij je loperig. Een klein beetje ietsie bij. Smaak. Ja, daar is die eindresults. Dat is ons. Ja. Cheers. Dan gaan we nog eens goed aan beginnen. Erg. Gaan we drinken? Lekker werken, zit er maar oké. Ja. Die siloop en zo. En men sy laaste sausies ook drink. Ja, dankie baby. Dan maken ze het levendig uit.